En dan rijdt het net een iets beetje, dan is het gewoon wierd. En het is al zo'n wierte boel in deze mannen. En het is mild, tiergemild, dan liep het mij niet, maar dat had een jestig karakter, dan ga ik het door het waar. Wel, joen en vannacht. Bewolking, misschien wel even een droge periode, maar ik werd eens rein en lichte rein. Temperaturen vannacht zat tussen de zon en de 9 graden. Dat binnen echt wel hege temperaturen voor deze tijd. En dan de wind, het zuid-zuidwest, matig ontkrachtig, de krachtige wind. In het kustgebied, let misschien wel hut, in het waardgebied. En dan morgen, een yes-dag, een eerste kriesdag. Een eerste kriesdag met bewolking, een buiig karakter had het waar, maar kon ze op tongen zelfs. En vierdens die hege temperaturen, 9 en 11 graden. En die sterke wind, krachtig onthut in het kust- en waardgebied. En de wind komt nog altijd uit het zuiden-zuidwesten waai. Ik denk meest zuidwest. En net alleen nog dat, in buien kon ze op wind zitten. Dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht, dan buien het staar gewoon wat oud. En dan komen we op de tweede kriesdag uit. En die tweede kriesdag brengt dus een aantal buien. Buikjes misschien, maar meestentijds droog waar. Er zitten er even bij, we kunnen er wel even op uit. En de temperaturen zomen er bij de 8 graden in. En de wind uit west-zuidwest waai, matig en krachtig. Het vooruitzicht, toen is je betiden Rijn, vreed betiden Rijn of buien. En deze dagen zon of 8 graden. In het weekend rent de temperatuur weer op. Sneeuw 10 graden, liekt het een droge dag te worden. Jawel, een droge dag, maar er zitten erbij. Nou ja, een noffelijke kriesjoen, noffelijke kriesdagen en tweede kriesdag moeten we maar weer even in het waarsje.